Yo, welkom bij Motor TV. Ik ben Bert. Ik ben Yves. En ik ben David. En vandaag vieren we carnaval in Venray. Hey David, wat gaan we vandaag doen? Nou, we gaan vandaag roetsen en een beetje de sfeer proeven van carnaval in Venray. Nou, dat wordt zeker wel leuk. Ja, zeker. Oké, kom, we gaan. Nou, we lopen nu naar de roets en dan gaan we dan roetsen, maar we moeten nog wel eerst even omkleden en nou, dan zien we jullie zo meteen wel. Nou, hier moeten we dadelijk vanaf. Dit is de roets. En ik heb me laten vertellen dat het water 3,5 graden is, dus het wordt erg koud. Maar daarna mogen we gelukkig in de jacuzzi. Super vet. Super vet. Een vleiskoket. Super vet. De krapslet. Super vet. Plastic verket. Super vet. Berrybaknet. Super vet. En zo is maar net. Super vet. Super vet. En was het koud? Een beetje. Vonden jullie het leuk? Wel koud. Nog even schuifkoud. Super vet. Super vet. Super vet. Super vet. Super vet. Super vet. En zo is maar net. Super vet. Leuk dat jullie hebben gekeken naar Motor TV van deze maand. Volgende maand zijn we er weer om 7 uur. En vergeet niet ons YouTube kanaal te checken, want dat is namelijk gewoon Motor TV. Tot volgende maand!